Vandaag heb ik met die karretjes die achter ons staan gereden. We hebben hoog bezoek gekregen van een ganse klas, of 3 klassen vanuit de Noorderkempen. En die komen zich vandaag sportief vermaken met dit evenement, de Railbike. Dat is het spoorfietsen, het woord zegt het zelf, rail en bike, spoorfietsen, over een totale afstand van ongeveer 8 kilometer. We hadden een tussenstop gehad met wafels en nog een pakje drinken. U kunt zelfs op uw gemak de brug opwandelen over dat fietspad. Dan heb je rechts de Senderlo Chemie Ham. From Jamaica to the world, it's just love. It's just love. Dit is de eerste keer dat wij dat doen met onze school, maar ik had dat al gedaan met mijn ouders en mijn zus en de kinderen daarvan. En dat viel goed mee en daarom zijn we dat hier vandaag komen doen. Juli en augustus zijn we elke zondag en elke werkdag open. En er zijn 3 vertrekuren, om 11:30, om 13:30 en om 15:30.